Zo'n 300 vluchtelingen in de noodopvang in Leeuwarden hebben een petitie ondertekend om opnieuw aandacht te vragen voor hun omstandigheden. Zo eist onder meer het gebrek aan privacy een zware tol. De slaapunits bijvoorbeeld hebben geen plafond en geen deuren en daardoor kunnen ongenode gasten zomaar binnenkomen. Because I sign when I come first day here, some man he's come my room and he want to make me sick. The problem I know is the door, because we don't have a door. Daarnaast maken ouders zich zorgen over hun kinderen. Een van de vluchtelingen is vader van 3. En het valt hem op dat onder andere zijn kinderen nauwelijks eetlust hebben en erg prikkelbaar zijn. Every day they are getting more aggressive, the kids, among each other. The psychologist situation is very bad for all the people here. In de noodopvang wonen zo'n 600 mensen. En daarvan heeft de helft de petitie ondertekend, maar dat hadden er meer kunnen zijn. Because like there are a lot of people not even in the camp. They spend their time in their relative and just came to stamp. And more than 100 children, I think here they can't sign even. Behalve het aantal handtekeningen is ook de naamsvermelding op de petitie opvallend. Want vaak blijven vluchtelingen liever in de luwte. Ja, uit de angst om ondankbaar over te komen. Dus dat ze hier ook gewoon met hun eigen naam en handtekening zo onder durven te staan. Ja, dat is wel veelzeggend voor hoe hoog de nood is en hoe wanhopig mensen zijn. De petitie is onder meer gestuurd naar Vluchtelingenwerk. En die is niet verrast door de noodkreet. De organisatie roept de gemeente dan ook op om actie te ondernemen en een andere opvang te vinden. Ze zitten hier al maanden en we zien echt wel dat er een gebrek aan urgentie bij gemeenten nog steeds is om vluchtelingen uit andere landen, zoals Syrië, Jemen, Afghanistan, politiek vluchtelingen uit Turkije, ook een fatsoenlijke plek te bieden. En dat gebeurt niet. En die urgentie, ja, die is echt nodig, want deze mensen kunnen hier niet langer blijven. Die moeten hier zo snel mogelijk weg. No one pay attention to this camp. And most of the people, they feel injustice and they feel that no one care about them. Behalve een andere opvang hebben de vluchtelingen ook perspectief nodig. Zelfs na een half jaar weten zij vaak niet of ze überhaupt in Nederland kunnen blijven. Dus het is nu echt wel zaak dat de IND er ook voor zorgt dat mensen binnen de termijn die daarvoor staat een verblijfsvergunning krijgen, zodat ze ook verder kunnen met hun leven en de opvang uit kunnen. We want to go outside to the parks, to the shops, to have our own lives. But now just we are feeling like we are in a jail. Yeah, so that's our feeling.